professor Snuip-Snot van de beste boot. Hey, de maai die snor de snut. Wat vindt er nou weer uit? Professor Snoort is in de tuin. De professor is aan het werk. Maar de tuinklauwer harket de tuin kreeg aan. De derde bledjes en toekjes smieten in de kroorden. Wat roept het lekker in de tuin? De professor docht de eren dicht en snuift. Ik roek titelrozen en hyacinten. Ik roek dat het maaitijd is. Pieter Patat zucht terug het ruut van de keuken naar boeten. Hé, denkt het? Verdacht de professor nu weer? Waarom staat er zo stil, maar de snuit omheen? En waarom had er de egen dicht? Zou de ziek wezen? Pieter docht de koksmoetsen en de skelk aan en rint de tuin in. Is er wat, professor? Ben je soms ziek? Nee, ik ben niet ziek, Pieter. Ik roek de tuin en de maaitijd. Roekst u dat ik? Pieter docht de egen dicht, krekt als de professor. Hij stekt de snuit in de loft en snuift. Hij roekt geen tomatensap en geen bakte jerpels. En geen gehaktbaltjes en blomkool. Pieter roekt blommen. Ik roek bloemen, professor. Ja, maar meer weet ik er net van. Oh, nou Jocke, die gele trompetten, dat binnen titelrozen, Pieter. En die mooie allergelietse blomkes, dat binnen hyacinten. Nou, ze roeken geweldig. Ja, en dat, hè, dat binnen tulpen. Maar die bloeien nog net alle jaren. Oh, nee? Nee. Ik ga om eens in een jas baltjes in de groen stoppen. Ja? Nou, en uit die baltjes, daar binnen bloemen komt. Het is een wonder, professor. De tuin is prachtig. Ik denk het wel een groot feest. Een tuinfeest. Maar nou moet ik weer gauw naar mijn potten en pannen. Ik moet maar tieten aan de gang. Haastig gaat Pieter naar de keuken. De professor zal ik weer aan het werk. Hij vaagt het paatsjeskin en denkt... Wat zou Pieter ek alweer over de tuin? Dat de tuin een groot feest wie, maar al die kleuren blommen. Oh, ja. Oh, ik ga een plan. Oh, we krijgen een feest. Een echt tuinfeest. Ja, dat heb ik bedacht. Ik, professor Snoort, knapste uitvinder van heel Friesland. De professor liet de kroorden, maar de tuinklauwer, de schoffel, de biezen en de scheppen steen en draaf naar de bistenboord. Hij stoot de keuken in. Pieter schrikt zo dat er haast een pan sap vallen ligt. Hé, jakkes, professor. Wat liet jou mij schrikken? Ik hier haast een pannen sop op het jennen krijgen. Nou, doe maar eens me helpen, Pieter. Ja? Ik wil joen een tuinfeest hebben. Oh? Ja, maar ik weet niet correct hoe dat nou maakt. Een tuinfeest. Oh, daar weet ik wel wat van. Ja. Een tuinfeest is boetendoor. Ja, oh ja. Ja, wij maken jochjes, ha? En tuinstwollen om op te zitten. En muziek. En vanzelfs een barbecue om lekkere hapjes op te maaien. Ja. Een barber? Wat? Nou, hoe zal ik dat nou uitlezen? Dat is een grote bak met vuur. En boven dat vuur zit een ijzeren rooster. Daar mag toch vlees en oren lekkere dingen op lezen om te bakken. Ja. Pieter krijgt er zin in. Zo'n tuinfeest met een barbecue, dat lijkt hem wel wat. Hij wil alle je lekker vlees en sausjes maatje. Titus trompet, die kan wel spelen op zijn harmonica. En Vetje Vieter en Romke de Mol, die mij de tuin versieren met jochjes en de tuinstwon kleerzetten. Ik help die wel in de keuken met de hapjes, Pieter. Hoe ligt het dat? Nou, dat mag wel, professor. Maar geen fratsen, maar nu voor uitvinding is dat. Begrepen? Oh, begrepen, Pieter. Och. Hey, Pieter, zullen we het aan de oorbeesten vertellen? Alle bisten van de bistenboord vinden het tuinfeest prachtig. Vetje haalt het gouden tuinstwon en de tuintafel uit het hok. Ze neemt een grauwe binder en soppert de boer boertskin. Dan luidt ze er fleurige kleedjes over. Romke hing het jochjes in de been. Titus trompet oefent een paar versjes op zijn harmonica.
Pieter Patat en professor Snoor Bradskipje. Ze helje vlees en sausjes en paprika en champignons en siepels en tomaten en ananas. En bij de bakker keep je ze hele lange stokballen. Pieter snijdt de ballen in lietse stikjes. Ja, Pieter, wat kan ik doen? Ik ga een mooi werkje van jou, professor. Jou maaie vleestakjes, meidje. Wacht je, nog het even voor. Nou, Pieter neemt een tinnen houten prikker. En een stukje vlees en docht het onder de prikker. Dan een champignon en weer een stukje vlees. Na je skofje zit de prikker vol met stukjes vlees, paprika, tomaat, siepel en champignon. Zo. Nou, dat is skietgemakkelijk, vindt de professor. Ja, schiet gemakkelijk. Nou, een stukje vlees, een poddenstraaltje, een stukje vlees, een paprika, een stukje vlees. Auw, tomaat, een stukje vlees, siepel, stukje vlees. Na treien prikkers krijgt de professor zijn nocht. Pach, ach, wat is dat dom werk. Hield ziet hetzelfde. Wacht eens even, zullen we dat net oorskennen? Oh jee, de professor is weer wat van doel. Maar wat? Nou, moet maar weg zijn.